In het Nederlands moest al gauw eens nadenken. Is het nou zonneschijn of zonnenschijn? Kippenhok of kippenhok? In het Friesk is dat makkelijker. Wij houden gewoon geen tussenin. Zo wordt piek en hok, piekenhok. Vanzelf schreeuwt de en wol op als er bij het wut jet. Boeten en loon is boetenloon. Een orenregel. Aan het eind van een wut schreeuwt eens nooit een wee. Wol hebben wij de oergongswee. Die broekst in gewoon gevallen om 2 loeren te keppelen. Het boord is blauw, het blauwe boord. Daar vliegt een doe. Nee, 2 doen. De uitzondering op de regel is de uitgang uw, die het vanzelfs wol op een wee eindigt. Bij gelijks in schreeuw en bedruw. Klik hier voor meer taalschetsen.